Wij moesten een trekkingsrugzak ontwerpen die volledig op hernieuwbare energie kan meegenomen worden op trekkingtocht. En deze alle elektrische apparaten die je mee hebt op trekkingtocht van elektriciteit kan voorzien. Wat waren de grootste uitdagingen in dit project? Allereerst moesten wij heel goed onderzoeken hoe dat we de energie precies wilden opwekken. Want we moesten natuurlijk weten in welk soort gebied de consument ging wandelen en zo. Dus dat was wel belangrijk om te onderzoeken. En de batterij die we zelf gemaakt hebben was ook wel een uitdaging om zelf te maken. We hebben een enquête opgesteld waar enkele vragen in stonden van hoe lang gaat de middelpersoon op trekkingstocht en waar wil je het liefst gaan wandelen. Op deze enquête hebben we 98 antwoorden gekregen en aan de hand van deze antwoorden hebben wij onze prototype kunnen maken. Zo een van die bevindingen, hoe lang gaat de gemiddelde trekker op pad? Ongeveer 3 tot 5 dagen en wij hebben ons vooropgesteld dat wij minstens 2 dagen zonder opladen zouden gaan. Dus zeg maar 2 dagen kun je elk apparaat dat je mee hebt opladen zonder dat je een probleem komt. Dus eigenlijk heb je maar 1 oplaadbeurt nodig. Het vermogen voor 1 oplaadbeurt, als ik het goed begrijp. Als de accu vol is, wanneer het eraan begint natuurlijk wel. Dit is een prototype. Gaat die nog verkleinen of heb je die grote zonnepanelen nodig? Want dat is toch wel een installatie die je meeneemt op tracking. Ja, we hebben expres voor dit zonnepaneel gekozen omdat deze 80 watt is en daarmee kunnen wij onze accu binnen enkele uren opladen. Als je bijvoorbeeld ergens een pauze houdt, dan klap je hem even open en dan is de accu heel snel opgeladen. Tijdens het lopen kan je hem ook wel opladen, maar dan klap je hem zeg maar dicht en dan heb je aan één kant een zonnepaneel. Dan laat hij wel de helft zo snel op, maar dan laat hij alsnog op. Heb je ook met partners samengewerkt? Binnen de school hebben we samengewerkt met onze leerkrachten van elektriciteit en engineering. En ook met meneer Kolen en deze heeft onze producten kunnen bestellen. Buiten de school hebben wij samen kunnen werken met de UCLL. Hierbij hebben we vragen kunnen stellen als wij vastzaten ergens. Waarom is het belangrijk om jongeren te ondersteunen deze richting uit te gaan? Ik denk dat voor hen echt heel interessant is ook om te kunnen samenwerken met echte onderzoekers, zoals in dit geval gebeurd is. En bovendien werken wij ook voor de lerarenopleiding. Dus het is voor ons ook heel belangrijk om te kunnen samenwerken met scholen. Dus, het is eigenlijk een wisselwerking tussen hen, de leerlingen, de school, de leerkracht en wij. Hoe springen deze jongens er dan bovenuit? Ja, ik denk dat je in zulke projecten heel sterk ziet hoe je de motivatie en de interesse van leerlingen kunt aanboren. Ja? Dus, omdat je dus de theoretische kennis, die heel belangrijk blijft. Ze hebben nog altijd moeten nadenken, wat is serie parallel en wat stelt dat nu spanning op, of stroom of zo, hoe zit dat nu weer? En ze moeten dat dan toepassen in een praktijksituatie waarbij je eigenlijk ziet hoe dat relevant wordt, die theorie. Wij werken graag, zoals hier, met Moza RT, met IDEA's, met de school, samen. Dat is een heel interessante. We krijgen daar dus zelf heel veel goesting en energie uit.